Wanneer vernam je het? Tegen 8 uur. Toen dacht ik van, hier is tumult hiernaast. Er was een ophangen, dus ik denk, nou, er is een slaande ruzie aan de gang. En toen dacht ik, er is iets niet pluis. Nou, toen ging ik even naar boven om te kijken. Nou, toen zag ik dat er brand was. Maar je niet verwacht dat het zou horen in een soort? Nee, want dat was eerst daar wel een rookontwikkeling en dat indicatietransport. Nee, had ik niet gedacht. Maar toen later hoorde ik dat het aan de westkant al begonnen was. Nou, dat is een regelrechte ramp natuurlijk. Verschuwelijk. Hebben ze net zijn dat je waai moest? Nou, wij hebben geluk dat de wind dus noord-noordoost is. Ze hebben wel gezegd van dat die kant bestond dat we hier weg moesten. Dus als de wind draait, dan kan dat alsnog. Ja. Nou, wij krijgen weer explosies, ja, Ja, hè? dat schrik me wild, man. Vind ik doodeng, eerlijk gezegd. Nou, maar je bloot toch wat bij je hoog. Ik denk, die is hier allemaal politie en brandweermensen. Als het echt gevaarlijk is, dan zeggen ze dat wel. Ja. Dit is verschrikkelijk. Absoluut. Dit is, nou ja, jij hebt het van hem ambeteerd en dan denk je, nou, het zal wel meevallen. Want er gaat wel vaker wat best. Maar ja, dan krijg je inzicht van hoe het werkelijk ervan staat. En nou ja, dat is net best. Net best. Dit nou verlengd je, wat zit dat voor Kerkerskloosterbos? Nou ja, dat is nog wat verwaren versteld dat het verlengd is. Ik ga alle hoop dat nou ja, de brandwacht dat hij alles doet om het te bewaren. Ja, je denkt van de mensen die te werken, die zorgen de plek waar ze alle dagen heen gaan, die zorgen ze in reek opgaan. En ja, dat moet verschrikkelijk zijn voor ja, het management en alles. Ja. Dat is net mooi om te zien. Nee. En ja, dus een fabriek had een functie voor behalve werkjouwer, dat we het molken en hinnebracht en sies maken. Dat is voor een hele regio een werkgelegenheid. Ja, dat is het. En het is vanzelf extra Kerkerskloosterobos is een ondernemend dorp. En het is heel beeldbepalend dat je van de Friese kant het dorp inkomt. Ja, dan zorg je voor de zuivelfabriek. En dat is wel heel beeldbepalend van het dorp. En dat zei ik wat over het dorp. Ja, en als dat er net mee wezen zo, ja, dat is net mooi. Dat is net best. Wat verneem je nog van reacties uit het dorp bij? Nou ja, meesten zijn wel verslagen, hè. Want ze had vanzelf wel ik bedoel, dat gaat heel snel. Als er wat is, dan je het wel heel snel. Maar dat je nou mensen niet hebt van, het is wel heel erg, hoor. Ja, en dat rent je door het dorp. En ja, dat haakt er al in, hè. Ja. Nou is de wien nog gunstig, want het waait van het dorp af, maar hoe ziet het nog slimmer geweest, hè? Ja, dan hier het nog slimmer best. Of het nou gunstig is, dat kan ik net zeggen. Want het waait nou over Stiens en Serhuizen met Serhuizen richting Dragen. Dus voor die mensen is het vanzelf echt net gunstig. Maar wie het de andere kant op west, ja, dan weer het heel wat anders west. Want we hebben wel van een brandwacht gehad van ongeacht wat voor stof wat er in een brand staat, de reek is altijd gevaarlijk. Dus ja, maar er zijn nou nog mensen op een wei, hè, dus ik denk dat het nog wel keer in het dorp. Ik kan wel zeggen dat het een ramp is. Zo'n mooi bedrijf. En dan in een moment ja, is het weg. Rampzalig. Ik vind het gewoon een ramp voor het dorp.